Wat ik zo leuk vind om in het ziekenhuis te werken is de diversiteit van zowel de zorgvragers als de specialismes. Je hebt jong en oud, verschillende ziektes. Ik ga me eventjes voorstellen. Rutger, goedendag. Hallo. De kern van de VP-topopleiding is om de studenten zo goed mogelijk te leren hoe het ziekenhuis te werk gaat. En in de VP-top wordt er ook les gegeven in klinisch redeneren. Hallo. Goedemorgen. Timmer. De VP-topopleiding die stoomt je eigenlijk klaar om na 4 jaar te functioneren als volwaardig verpleegkundige in het ziekenhuis. Je loopt eigenlijk bijna alleen maar stage. En waar laat je nou op als je de bloedmeter omdoet? Tot die pijl. Aan de binnenkant van de arm op de achterliggende. Ja, dat klopt. Wat waren precies de klachten voor de opname? Ja, ik heb gewoon druk op mijn borst. Je wordt eigenlijk uitgedaagd om ieder ziektebeeld goed uit te pluizen en gehele kennis erin toe te passen om volgens stappenplannen een situatie te benaderen. Het is een mbo-opleiding, maar toegespitst op het ziekenhuis. En daar wordt alle theorie over gegeven, daar worden de vaardigheden over behandeld. Dus leren op de werkplek, dat is een belangrijk punt. Hier heb je het POSA-schema. En dan draaien wij hem. Oké. De leraren van school en je mentor die communiceren ook goed met je werkbegeleider of met je praktijkcoördinator op de stageafdeling. Bij de VP-top is het ook zo, als je op stage zit, dan komt je docent ook op de stageplek kijken van hoe gaat het. Mijn rol als ROC-docent is om met name te zorgen voor een goede afstemming tussen de theorie en de praktijk. Ik merk als ik op stage kom dat ik gewoon goed voorbereid ben met de les op school en de les hier in het ziekenhuis. Wat zijn dit? Op school wordt jou heel veel aangeleerd van de anatomie, dus de leer van het lichaam. En hier in het ziekenhuis is het specifieker de lessen. En dat specifieke, dat was vaker wel fijn, want je merkte, oké, op school hebben we het nou over diabetes. En dan kwam op de woensdag de diabetesverpleegkundige en die ging daar nog dieper op in. Wat is nu zo'n persoonlijk ontwikkelingsplan? De relatie tussen mij en de docenten van school is zeer nauw. We stemmen heel goed op elkaar af van wat binnenschools aan bod komt en wat buitenschools aan bod komt. Maar ook in het kader van begeleiden en hoe de student zich voelt, is er heel nauw contact om dat over en weer naar elkaar aan te geven, zodat de student daarin ook een concrete en goede begeleiding krijgt van beide instellingen. Aan de andere kant daar liggen 20 cardiologische patiënten. Het voordeel van de VP-topstudent, zoals ik het ervaar, is in ieder geval dat de studenten beter voorbereid zijn voor een stageperiode binnen deze organisatie van het Maastricht UMC+. Ze zijn beter voorbereid in de basis, handelingen en activiteiten die ze wenselijk zouden kunnen. Wat vind je dan als je een aanhaling van... Als je echt voor het ziekenhuis wilt gaan en daar echt gericht een opleiding voor wil volgen, is dit natuurlijk voor mijn gevoel de beste opleiding. Dat is natuurlijk heel fijn.